Saap, gefeliciteerd, Lopjes. En het bloemen in morgen. Vier wienwenners van de gemeente krijgen Joert het lintje voor haar inzet als vrijwilliger. In april hier de burgemeester al verrast met Nijs dat ze onderscheiden worden door de koning. Waar we zaten in de tuin zag ik allemaal auto's aankomen en mensen uitstappen. Ik denk, wat moeten die hier? En toen ben ik erheen gelopen om eigenlijk om ze weg te jagen. Want het was de burgemeester met een lintje, met een oorkonde. Ja. Ik ben heel dankbaar dat ik dit ontvangen mij. Dat het de koning heeft behaagd. De hele officiële term, maar dat is echt heel bijzonder. Dat ben maar enkel die dat beleven mij. We hebben bezocht dat ze volle mogelijk, ik stal die aan, dus in het voorjaar ik trouwens ze echt te verrassen, maar nou nog even extra in het zintje zetten, opspeeltje van het lintje en bosbommen erbij en even de ere Jaan die het haar aan taak komt. En wat voor plak rijdt het lintje, Puus? Nou, de oorkonde had al een mooi plakje aan de wand en daar zult het lintje denk ik ook ergens een plakje krijgen. Vooral in het begin even natuurlijk. Ik ga er net mooi de street over. Daar ben ik wat te bescheiden voor, denk ik. Ja.